De laatste dag van de eerste weken van uw roadtrip door de prachtige provincie Friesland. En dan kom u tussen Drachten en Sruisterveen op de Rottevallen. Welkom bij Simmeru Friesland. Wat ben je mooi voor het net. Johanna stapt dagelijks aan boord van het oudste ijzeren varende scootje van de Vraat. En ik zag binnen in de oude pastorie waar ik een heel mooi levensverhaal in zit. U woont hier nog niet zo lang, hè? Nee, ongeveer 2 jaar. Vanuit? Ik vanuit Bergen en mijn man vanuit Doorn. Zo? En dat verhaal, dat zullen we zo vertellen. Ja, Waarom kom verder? Dat dagelijks al hier, maar wat opvalt dat je hier binnen op de Rottevallen is dit enorme multifunctionele accommodatiegebouw. Ali, hoe zit dat? Ja, dit is dus een multifunctioneel centrum het Werflaan. Waar wij vanzelf 10 Grutske op binnen. Wij gaan dit maakkoor je deel zetten als vrijwilligers van de Rottevallen. Dat had een heel aantal jaren dwarf van dat het zo 4 wie. Dus oude dwarpshuis wie oneind en doe is kiezen voor een multifunctioneel gebouw met squallen en fysio en het dwarpshuis erin. Het gebouw is cradle to cradle bouwd, dus dat is wel heel uniek. Oude elementen vanuit het oude dwarpshuis binnen ik werd broekt in dit nieuwe pand. Het kan helemaal demonteerd worden als het op den duur oneind is. Dus het is een bijzonder gebouw midden in het hart van Rottevallen en het libbertje weer. En daar ben we ook griezelig soort wies mee als dorp. Dus het wordt eigenlijk al wat te lieds, dat zei het wat over het verlet dat er is. Maar wat is dan het effect, denk ik dan, op de Rottevallen en de inwoners? Nou ja, je zegt gewoon als je goede versienings hebt in een dorp, dat mensen aanloekt en mensen zeggen van wij willen hier graag wijn blouwen. Dus ik als dwarsbelang bezieken we om zo vol mogelijk daar in mij te werken en in te stimuleren dat we wenningbouw krijgen. Er zijn dat is een probleem natuurlijk. Dat is een probleem, want de gemeentes doggen in de wenning en coöperaties doggen net zo volle meer in die zin. Dus dan mag het soms van privé-initiatieven hebben. En de master ik heb van de inzet van mensen, de sportaccommodaties worden binnen opknapt en er komt een nieuwe kantine, dus dat maakt het ik dat een goede versieningshast, dat loopt mensen aan en dan kerst zwaar dat een dorp gewoon wel leven bloedt. We hebben een jaar al in de 50 jaar een voorbeelddorp in de Marshallplannen voor landbouwontwikkeling. Toen werden ze al dwaande met verbetering vooruit. Ja, de toekomst eerst. Zo wat het zijn. Ik doe. Ja, mooi. Mooi. Ja. En waarom is het nou zo noffelijk om hier te wennen? Nou ja, Rottevallen leidt op een kruispunt van 3 gemeentes, Achterkaspen, Tietjerkse en Smellingenlaan. Dus wij zitten hier rom in de natuur, zeg maar. Dus toeristen weten dus ik te vinden. Wij hebben de versienings, zoals ik al zei, met een multifunctioneel centrum. We gaan bakker, we gaan lishaven. Dus ja, mensen kennen hier te kust en te keur als ze willen. En ze weten dus nou ik te vinden. Ja. Hoe de hamersprutsen. Johanna stapt aan boord van het oudst nog varende ijzeren scootje van de Vraat. Hey ho, is de rot in zicht. Hey ho, komt de rot erom. De rot zit dan ver, als zonder ver. Het is allereerst als ijzeren scootje inderdaad. Gebouwd in 1887. Als je leren dit ding bouwen. Als beurt, het vader dus als beurtskip van Rottevallen naar Ljouwerten. Toen was je heen en vrees we waarom. Mijn vee, mijn goederen, mensen, nou ik wil mij. Mijn paker had wordt verteld dat er wel mij weer naar Ljouwerten. En toen kwamen dus stoomskippen en motorskippen en toen zitten we in een zeilboot. En daarna werd eigenlijk een casco, er werd eigenlijk niks van hoor. En dan had Ruud de Hanen, wegvoon, het casco. En Ruud ging in de holle van, als ik ooit kom te versterren, dan moet het schip wel waarom de rot vallen. En zo was plus van of 6 of 5. We varen dus protopaleien, maar we gingen wel verder voor. Ik krijg de meesten een slokje van de rot van u rond bij. Die smaakt het heel goed, daar wisten we alles van. In de novel hierna. Het is een mooi compact schip. Hij volle grutter mag ik het hebben, want daar kan de lits naar Delft varen. Het slingert al wat zit wat bochten in, want de rits is van oorsprong een rivierke.
Dus we kunnen maar met 12 man kan we in principe kan bezielen. Ik vind het een heel eer dat ik erop parren mee. Ja. Wij intussen haast het dorp alweer uitroen en dan bedaren we hier in het educatieve bosk. Vertel, wat is dat? Ja, klopt. Dit is dus het Warpsbosk. Dit wordt gebruikt voor educatie. Er is een werkgroep educatief bos die tegenwoordig met de school projecten doet over de natuur. En een van de laatste dingen die ze krijgt is een mooi insectenhotel bouwen met de schoolplan. Het stiet je krijgt. Nou, er is zelf dus mogelijkheid om toen nachts van de insecten hier op een rat te vallen. Ja, wij denken overal aan. Dus zo'n educatief bosk jouwt gewoon mogelijkheden om bij dat weer vielen te laten, proeven te laten, maar de fruitbomen en dat soort dingen. Die heb ik. Wij hebben fruitbomen, het is ook een plukbos, dus ja, het is leuk. gewoon geweldig. Oh, leuk. Ja, en er wordt op dit stuiten naar je kuierpaard aanlijn, dus we kunnen een ommetje maken om het dorp heen. Dus ja, voor elk wat wils. Ja. Dank u wel. Graag niet. Ik zou graag even naar dat plukbos wil inwollen, maar ik zag binnen in de oud-pastorie en daar zit een heel mooi levensverhaal, ik kom vast. Nou ben ik slucht op binnen bij meesken en nog meer vind ik een prachtig levensverhaal, daar hoor ik zo van. En dit komt volgens mij aardig bij me, hoor. Ben benieuwd. De oud-pastoriewenning van de Rottevallen. Goedemorgen, hallo. Goedemorgen. Mag ik binnenkomen? Ja, gezellig. Kom Leuk. binnen. Ja. Nou, welkom. Ik zal jullie het huis laten zien. Wat prachtig. Mooie bloemen. Ja, tuurlijk. Voor zo'n spiegel moeten bloemen staan. Dit zijn de 2 voorkamers. Ja. Met de zitkamer en de eetkamer. Dit noemen wij de blauwe kamer, omdat die nogal blauw is. En dit is een hele klassieke eetkamer met allemaal hele oude familiestukken uit mijn manse familie. En wat is uw favoriete plek in dit huis? Nou, niet hier eigenlijk. Oh. In een andere kamer. En dat is de tuinkamer. Mogen we die ook zien? Jazeker, gaan we nu naartoe. Ja. Dit is rechtsaf. Dit is dus het moderne gedeelte. Dit is Dit wie ben u ik. bent eigenlijk. Ja, oranje, vrolijk, hartstikke oranje. Wat leuk. Ja. Mijn man die heeft zich het mooiste plekje eigenlijk, toegeëigend. En dat is het koetshuis. Gaan we daar ook kijken, toch? Ja. Kom verder. Zo brutaal ben ik dan maar. Ja. Nou, dit is het koetshuis dat mijn man zich heeft toegeëigend voor zijn werk. En Hallo. hij brengt hier heel veel tijd door. Ja. Waar ik nu zo benieuwd naar ben, is jullie liefdesverhaal. Want jullie zijn pas getrouwd, hè? Ja. Hoe zit dat? Ja. Nou, mijn man is in 1999 overleden en ik ben lang alleen geweest. Totdat ik een mailtje kreeg van Frits. Weet je dat Ingrid is overleden? Ingrid en ik zaten in de klas samen en Frits zat ook bij ons op school. In Hengelo, middelbare school. Ja, we waren toch wel een beetje gek op elkaar. Waren Maar- jullie toen al een stelletje? Ja, echt wel. Ja. Maar we zijn uit elkaar gegaan en na 55 jaar zijn we elkaar dus weer tegengekomen. Nou ja, en na 3 jaar ongeveer, op 1 april, heb ik hem ten huwelijk gevraagd. U heeft hem gevraagd. Ja, op 1 Ja, zo april. lijkt u me wel, Ja, hè? ja, Hoppakee. Ja. En hij zei tot mijn grote verbazing ook nog ja. Nou ja, moest dan maar. Jewa, zei hij in het Twents. Ja, Jewa. jewa. Maar goed, Ja. 4 januari 2020 zijn we dus getrouwd, hier in het kerkje. Als eerste in dit kerkje in Rottevallen, hè? Ja. Wauw. Ja, Ja, En jullie stralen, dus volgens mij voldoet het huwelijk goed. ja hoor. best wel. Ja, Mag ik zo vrij zijn om dat te concluderen? ja hoor, dat mag. Ja. Nou ja, we zijn pas 75, dus we hebben nog even te gaan. Kijk, dat vind ik een hele mooie afsluiting van dit dorp, van deze week. Ja. Een beetje positiviteit en vooral liefde kunnen we zeker gebruiken. Zeker. Dank jullie Ja. wel. Ja. Graag gedaan. Ja. Ja. Flut ik voorbij, hè, Sanwieke. Dit wie hem dan. Vanuit de Rottevallen, Simmer in Friesland. Wat ben we mooi voort net. Oren weekend, dan ben we er weer. Starten we in Wienaam. Heel graag goed dan en van ook. Goed weekend.